Wat is uw ervaring met verdoving? Een anesthesist zei tegen mij: lichamelijke ingrepen, met mij erbij merk je er niks van. 2 jaar relatie mee gehad. Heeft 9 keer mijn hart gebroken, maar inderdaad, niks van gemerkt. Het hele leven doet pijn. Dus verdoven, waar begin je? Ja, alles doet haar pijn. Wakker worden vind ik een pijnlijk moment. Opstaan doet pijn. Boodschappen doen, bellen, mensen ontmoeten. Pijn, pijn, pijn. En dat is alleen nog maar de pijn aan de ziel. Dan moet alle lichamelijke pijn nog komen. Een patiënt van mij was doodsbang voor een operatie. Ik zeg, ik breng u onder narcose, u voelt helemaal niks. Al zou de chirurg uw benen eraf zagen met een kettingzaag, u voelt het niet. Was die patiënt daarna nog banger. Heel gek. Maar neem ik jouw levenspijn hier een beetje weg, Gonnie? Nee, Lex, levenspijn kan niemand wegnemen. Maar je verzacht de pijn wel. Lokale verdoving. Nee, Lex, dat wil ik niet.